Ja, geweldig. Het is een mijlpaal natuurlijk en vooral in deze tijd ja, bijzonder. Dus we zijn er wies mee. Familiebedrijf De Vries uit Hallen bestiert 100 jaar. Van generatie op generatie is het oerdroegen. Zo'n 2009 hebben de broers De Vries het bedrijf overnaam. Dat is best wel spannend en dat leidt indirect ook wel wat druk op je schouders. Want ja, je ouders had dat en je paken had dat uiteindelijk opbouwd. Ja, en dan word je direct mee verder natuurlijk. Dat is bij mijn paken Gerry Douw ontstaan. Die had zich in 1924 ingeschreven bij de Kamer van Koophandel. Later is zijn auto's die ben door de Duitsers innam. En in de jaren 60, toen is het weer langzamerhand het begon met transport. Nou, dat is erin gegroeid, want dat was net in eerste instantie de ambitie van mijzelf. Maar ja, op een gegeven moment dan krijg je er een protte nocht in en dan groeit dat zo. Voor Gerrit Douwe zijn broer wie het makkelijker. Transport wie altijd al zijn droom en dan nou ook nog in het familiebedrijf. Je weet waar je ongeveer gaat en je doet je best. In principe doe je dat altijd, maar dan doe je toch soms krijg je even extra je best. En dat komt ook altijd binnen een familiebedrijf komt dat ook wel even waarom. Dat je voor wat hoort wat. Dat vind ik ook wel wat mooier. Vroeger dan ben je gewoon transportbedrijf en als je het nou zegt, dan ben je gewoon compleet logistiek dienstverlener. Het is al hier geautomatiseerd, IT-steward, en daar gaat het toch in. Het stukje korte termijn, dat is elektrificatie natuurlijk. Want ja, we moeten verduurzamen en daar jet de elektrificatie ook bij. Zoals de broers het van haar ouders oernaam hebben, hopen ze dat ook voor de toekomst. Dat is wel de verwachting, ja. Dat een van ons band, zeg maar, dat hij het trots zetten wil op wat voor manier dan ook.